zalig, joh. Het zijn de kinderen, hè, van Beb. Ja? Die is nooit meer hetzelfde, die Beb. Die kwam de deur uit en die verstruikelde over zijn eigen deurmat. En die maakte het al klapt. Dus die stoma vloog de lucht in. Kwam een adelloos bij. Die Ascona van hem. Die ene, die grijze Ascona, ja. Ja, heb ik gezien. Zit vol met kinderen. Ja, vol met kinderen. Ja. En dat is toen die hele straat doorgejaagd. En die hele stoma op die voorraad. Het spoot overal. Het spoot alle kanten. Wat de krapte, hè? Het is daar helemaal niet op gemaakt. Nee, helemaal niet. Zo'n stoma, dat is gewoon hard plastic, weet je wel. Dat gaat dan scheuren. En ik zag het gebeuren. Ik denk, dat is een onveilige verkeerssituatie. Dat is het eerste wat ik dacht. Een hele zichtbaar verkeerssituatie. Nee, onderscheid. Die stoma zit daar helemaal vol. Ja. Een Opel Ascona. Daar is ze dan bij aangereden. Maar ze is meegetrokken aan de spiegel. Door die slang van die stoma. 3-4 lantaarnpalen gekost voor het auto een beetje tot stilstaan. Oh, die staan er nog niet. Maar heb geen boete voor het wildplassen. Dat vind ik wel eerlijk. Dat is wel, maar die kinderen, dat telt dan niet. Hartstikke dood. Ja, kinderen wel dood. Jammer. Heel jammer. Zonde. Toen die buurtbarbecue hadden we het alleen maar over. Bep met de stoma door de straat. En de buurt was niet blij. Helemaal niet leuk. Maar normaal. De gemeentereiniging was net geweest. Weet je wel, dus alles zag er weer een beetje knap uit. Nee, dat is wel zonde. Was dat echt een leuk koppie. Ja, het had wat. Ja, wat permanentje in de deze dan nog de best voor en zo. Maar nu ze helemaal in de kreukels ligt, vind ik wel dat ze de best niet meer echt doet. En dat is het gevaar. Als je eenmaal heuvel afwaarts gaat, dat je dan stopt. Spiraal. Je zei dat heel mooi laatst. Die spiraal die gaat... Er zit een roest erin. Nee, je zei... Ja, die gaat omlaag. Die gaat omlaagwaarts, ja. Spiraal. Maar sinds het ongeluk is ze wel minder gaan praten. Is de babbel kwijt. Dat is wel... nee, maar dat doet er wel goed. Ja. Komt ook wel omdat ze in die brace zit met die 19 breuken. Maar goed. Nou, loslippig, ja. Heel loslippig, ja.